Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hip hip hip! Hoera! Hip hip hip! Hoera! Hip hip hip! Hoera! Vertel het eens, hoe was jullie dag al geweest, jarigen? Heel goed. Heel goed. We zijn gaan skiën en we hebben van de andere blauwe piste gegaan en dat was echt super plezant. Ja, inderdaad, die was veel steiler en zo. Op sommige stukken. En wat zijn de plannen nog? Ja, we gaan de namiddag wandelen naar de Buttermilkalm. En dan komt er nog een tractatie. Hey! Van de jaren. Van ons, hè, van onze 3 jaar. Wij gaan tracteren. Ja, we hebben samen gespannen. Dank u wel, dank u wel, dank u wel. Dank u wel. Dank u wel. Wou jullie nog eens naar het huis, Frans? Dag, Zonnekamel. Dag. Ah ja, het kaarsje nog uitblazen, niet vergeten, niet vergeten. 1, 2, 3.